Doktertje, doktertje, ik heb migraine. En als ik adem, dan reutelt het. Volgens mij heb ik vocht achter mijn longen. Vocht achter uw longen? Ja, denk dat sherry is. Oh, kijk, als u te ver gedronken hebt, zal dat de reden zijn dat u hoofdpijn hebt. Ik heb geen hoofdpijn. Nee, hoofdpijn is voor het gewone volk. Nee, ik heb migraine. Nou ja, hoofdpijn, migraine, gaat vanzelf over. Maar... Oh, denkt u niet dat een paar slokjes sherry erg zullen helpen? Dan gaat het meestal wel over. Dan hebt u een kater, mevrouw. Dat is heel iets anders dan migraine. Je bent een vriend, heeft nooit een kater. Maar hoe gaat dit nou over? Hoe gaat het nou over? Niet drinken en op tijd naar bed. Op tijd naar bed en niet drinken? Dat is schier onmogelijk. Ja, u kunt natuurlijk wel drinken zolang er geen alcohol in zit. Geen alcohol? Hoe poets ik dan mijn tanden? Met water, mevrouw. Water? Ja. Dat vind ik zo ordinair. Ik poets mijn tanden met de 40 jaar oude cognac. Dan gaat je tandvlees zo lekker strak van staan. U kunt uw tanden poetsen met wat u wil, zolang u niet doorslikt. Ha, niet doorslikken, niet doorslikken. Dat is net zoiets als niet inhaleren terwijl je rookt. Oh, by the way, mag ik erin opsteken? Nee, dat mag niet! Doktertje, nou mag ik ook al niet roken. Mag ik dan niet een ietepietepietje drinken? Hooguit 2 glaasjes per dag. Kijk, now you're talking. Ik heb namelijk net inkopen gedaan. Ik heb 1 glasservies gekocht en 2 glaasjes per dag. Daar kan ik mee leven.